voor de ambities die je hebt, dat je misschien niet allemaal eens aankomt waaien. Dat is misschien bij jullie allemaal niet voor elk vak, maar je hebt er hard voor gewerkt, het is je gelukt en het is ook fantastisch dat je je bachelor hebt. Maar wat je daarnaast ook heel graag wil doen, is evenementen organiseren. Wat ik zag op jouw cv, wat ik bedoel, dat als ik beter lees, zie inderdaad, jij bent ook goed in het Sranan Tongo, de taal daar. Nou, dat klinkt een beetje gek, maar ik heb relaties in Suriname en dat vind ik erg leuk om daar in de binnenlanden van onze boven Suriname rivier wat heen en weer te gaan, wat bedrijfseconomisch actief te zijn. Dus daar valt nog veel te vinden over in je eigen, of in je land Suriname. Dus als je daar rol hebt, kom dan kijken wat masterstudenten die af en toe naar Suriname gaan. Maar als je het behoudt bij evenementen, is dat ook heel mooi uiteindelijk. Je gaat een master marketing doen. Ik wens je daar heel veel succes bij. En wie weet waar je al je kennis in wil zetten. Hier, in het buitenland, misschien in Suriname. Van harte gefeliciteerd. Elmira van den Broek. En Elmira van den Broek heeft een pul. Kijk even